Welkom weerom bij de podcast Wraksel je mij het wit en mij de wraad. Dit is uw vierde serie en dat gaat over de listen van de slange, bedrog en deconstructie. En dit is de tweede sessie van de vierde serie en die gaat over in Egypte en in Woestyn. Dat binnen de twee delen van deze sessie, in Egypte en dan in Woestyn. Eerstens dan, in Egypte. God hier heel lang leen als je Abraham zijn wat er barre zoe. En we lezen erover in Genesis hoofdstuk 15. Vers 12. Doet de zinnen op ondergaan stie, rekke Abram in een diepe sleep. Een benauwde, diepe tjustenis voel oer hem henne. Doe zei God en Abram, du must goed weten dat die nijtem vreemdelingen wezen zullen in een land dat harres net is. Ja zullen daar voor slaaf broeken en haar daar onderhouden, 400 jaar lang. Likwijls zal ik oor het volk dat ja dan dienstbaar aanbinnen, rugdij houden en dan zullen ze aanzetten, rijk aan God. Do zelfs zulst op hege jaren in vrede bij die ferfage komen. In goede ouderdom zulst begroeven worden. Het vierde geslacht likwijls zal hier weerom komen, want ontnota is de schuld van de Amoriet nog net vol slange. Doet de zinnen onder wie en het zuster wie, zoch, doe weer een rikjende oven en een barnende fakkel, en die gaan tussen de stukken terug. Diezelfde dijs sleet de Heere een verbond met Abram, en hij zei, aan die nijtem jou ik dit land, van de rivier van Egypte af, aan de grote rivier de Eufraat ta, het land van de Keniet, de Kenisiet, de Kadmoniet, de Hethiet, de Periziet, de Refaït, de Amoriet, de Kanaaniet, de Girgashiet en de Jebusiet. Wat kunnen we hiervan leren? Wat God tas zijn hier ten zijn vriend Abram. Nou, in de eerste plek dat zijn nijtem, zijn nijkommelingen 400 jaar lang in een vreemd land wenjen zonen. En dat ze daar als slaven onderdrukt worden zonen. Maar dat er na die tijd haar uitleiden zou met grote rijkdom. En God zei ook dat een van de redenen voor haar lange tijd in Egypte weer dat de zonde van de Amoriet eerst volkomen zou. En zo leren we dat de zegen voor Abraham en zijn nijtem koppelen is aan een vlok van de Amoriet, de Kanaanitische volken die dwennen in het land dat God aan Abraham tas zijn hier. Merk dus op dat Abraham de man weer van de zegen van Heere God. We lezen daarover al eerder in Genesis in het 12e hoofdstuk. De Heere zei tegen Abraham, gaan uit die land, uit die familie en uit die heite huis, wij naar het land dat ik die wijzen zal. Ik zal een groot volk van die meitsje en die zegen je. En ik zal die een grote naam jaan en du zulst een zegen wezen. Zegen je zal ik die zegenet en die verwensket, die zal ik vervlokken. In die zullen zegenen worden alle geslachten op de aarde. Jederal na de zondvloed werden Ham en Kanaan vervlokt vanwege haar seksueel misbruik en haar afgoderij. Dat hier God eerst al tas zijn na de zondvloed, daar lezen we over in Genesis hoofdstuk 9. Doet Noach weer bijkwam van zijn roes, wat er gewaar wat zijn jongste zoon hem aandien hier. En toen zei er,
vervloekt is Kanaan, de minste zal er wêzen van zijn bruorren slaven. Hij zei ek, heeg te prijzen is de Heere, de God van Sem, en Kanaan zal zijn slaaf wêzen. Dat wie het eerste punt. God vertelt aan Abram wat er barren zal. Nu komen we bij het tweede punt. Waarom stuurde God Abrams niet hem naar een vreemd land, naar een vreemd volk? Oppervlakkig bezoen kunnen we zeggen dat het weer vanwege de hongersnood dat ze mee te kampen gingen. God hier ervoor zorgen dat Jozef door de broers verkocht worden zou en dat die zat waande in Egypte komen zou. En daar weer de slaaf vermannig hier en doe in een veenzenis onder uiteindelijk de rechterhand van de machtige farao worden koe. Door de dromen die God hier joen aan de farao en de uitlis die hij joen hier aan Jozef zijn dienstvind. Maar als we zeggen in hoofdstuk 36 van Genesis wat de broers aan Jozef dienen en dat ze lieke men wienen als Kain, die zijn broer die meer rechtvaardig wie als hij, der maken hier, dan zeggen we dat er twee broers helpen willen. En dat binnen Ruben, maar ook Juda. En dan lijkt het dat Juda eens net zo min is. Maar dan zullen we daar een hoofdstuk midden in het Jozef-verhaal in hoofdstuk 36 en 41 en dan leren we in hoofdstuk 38 over Juda en Tamar. En dat wie net best. Juda wie een van de betere slannen van Jacob, Israël, maar hij trouwde een Kanaanitische vrouw. En dan zullen we dat haar slannen net goed winnen en dat God de eerste twee slannen der maken om ze samen winnen. En dan zullen we ook als de vrouw van Juda versteert dat er dan ordneres naar Kanaanitische hoeren gaat. En zodoende zullen we hier dat de naam van de man die God zegene hier, Abraham, dat die krekzaam min worden als de Kanaanitische mensen die vervloekt winnen bij de Heere God. Conclusies. Jacob's slannen libje net met God. Liek als Kain wonen ze haar een broer die beter wie als ja wienen der meitsje. En zelfs een van de betere broers die rekke vertierst met Kanaanitische leven in het land dat God haar thuis zijn hier. En dit moet meeting aanwijzing aan waarom God haar het land uitstuurt. Want hij wil scheiding meitsje tussen het naam van Abraham dat er zegene hier en het naam van Kanaan dat er vervloekt hier. En wilst Israël in Egypte uitgroeien zou tot een natie, in diezelfde tijd zou de zonde van de Kanaanieten en de Amorieten in het aan Abraham thuis zijn land, samen worden dat God zegt en nou binnen ze dochs klaar voor het oordeel. In tweede plek, oor oordelen, tekens en wonders. Als we denken aan de Exodus, dan praten we ordners over de plagen in Egypte. Maar toch broekt het woord van God vaak een oorwet daarvoor. Ja, het wie een oordeel benamen voor de farao en voor zijn land en voor zijn volk, maar het wie ook tekens en wonders. En als we zoeken naar het evangelie van Jezus Christus dat Johannes dat beschreven had, dan leren we dat het woord teken betekent dat God iets van hemzelf schenken wil en dat er zijn volk wat leren wil over waar hij is. Nou dan, wat wil God schenken in de 10 plagen als tekens in Egypte? In het eerste plek vanzelfs
wil er zien laten aan de Hebreeën het nijtem van Abram dat hij haar Heer en God is. En dat hij trouw blijft aan zijn toezeggingen aan Abraham. Maar God wil ook zien laten dat hij bij machte is en het ook wil om zijn volk vrij te zetten. En dat er de wondere ding dwaan zal om zoveel slaven uit de klauwen van de farao weg te halen en vrij te zetten. En ook leiden zal terug de woestijn. Ja, hij zal Israël opbouwen tot zijn koninkrijk, maar dan moet hij ja ook opleiden worden om de Heer te betrouwen en hem te gehoorsamen. En hij wil ook zien laten dat Mozes en Aaron de leiders binnen die God aansteld had. En dat het volk ja ook eren moet en volgen moet. En aan een 4 vooruit wil er al zien laten over het lam van God dat komen zou om de zonden van de wereld weg te nemen. En om zodoende zijn volk vrij te zetten van de zonde en van de grip van de Satan en zo ook zijn koninkrijk in waarheid en in trouwens op te bouwen, voor eeuwig. We komen nu in de woestijn. En we zullen eerst Gods goede zwaarden. Van de uittocht uit Egypte heeft God al zien laten hoe het er bij machte weer om de farao te overkomen en nog met zijn wonders en tekens zijn volk dochs vrij te zetten met de macht van zijn sterke rechterhand. En nu wil er ook Yn'e reis terug de wildernis haar een 4 jaar leren. Hij wil voor haar zwaarje ook in deze woestijn en alles voor haar dwaan om haar te beschermen en op te bouwen. Hij zal haar beschermen tegen vijanden en hij zal voor haar zwaarje en haar eten gaan en drinken gaan bij de roes. Maar hij wil ook haar heftje om te zien of ze hem lief hebben en dankbaar binnen over alles wat er haar in doen had en ook of ze hem betrouwen willen en hem volgen willen. En zodoende zullen we bij tijden dat God de zegeningen net direct jouwt. Hij wil haar een heftje en voor een korte tijd moet ze het zonder doen, zonder eten of zonder drinkwater. Dat is het trainingskamp dat ze ja teruggaan moeten in de woestijn. We lezen daarover in Exodus 15. Bij Mara zei de Heer tegen Mozes: als tu mij inmoord harkes naar wat de Heer dien God zegt, en do dorst wat er recht is in zijn eigen, do juist het eer naar zijn geboden en do onderhoudst zijn voorschriften alle jaren, dan zal ik net een van de ziekten die ik op de Egyptenerslijn heb op die lezen, want ik, de Heere, ben dien heelmeester. Wat zullen ze doen? Zul je geduldig op hem wachten en hem smeken om te gaan wat ze nodig hebben? Of zullen ze ongeduldig worden en hem beschuldigen en opstandig worden? De Bijbel brengt u in het zin hoe God haar hefke, in haar betrouwen en jergens. Wil ja Gods geduld hefken met haar krommenieren en beschuldigen. Keer op keer zijn ze tegen haarzelf, tegen Mozes en tegen God dat het leven beter was hier in Egypte. Zelfs onder de wrede slavernij en de honger en het versoepen van haar lietse jonkjes. We lezen hierover in Exodus. We beginnen met hoofdstuk 14. En dat we voordat ja de reiszee teruggaan. Doet farao dichterbij komen weer en de Israëlieten opzeggen: "Sjoch, doe wienen der de Egypteners, die achter haar aankomen wienen." En de Israëlieten waren tegen bang en roepen tot de Heere. Ja, zeiden tegen Mozes: "Wienen derfan geen graven in Egypte,
dat u meegenomen hast om in de woestijn te sterren? Wat hast u aandien dat u uit Egypte weggehaald hast? Wie het net dat we in Egypte als in die zijn hebben, liet us geworden en liet us de Egypteners maar tsjin'e. Het hier om is beter voor us west de Egypteners te tsjin'e als te sterren hier in de woestijn. En dan in hoofdstuk 15, als je bij Mara binnen, dan jaren we haar een werk, krommenieren en emelien om wetter, dat net bitter is. En in hoofdstuk 16 zoeken we dit. De hele gemeenschap van de Israëlieten prottelde tegen Mozes en Aaron in de woestijn. De Israëlieten zeiden tegen haar, ach, hier de Heere us maar in Egypte sterren litten, doet wie bij de vleespotten zitten en u zaad eten konen aanbrengen. Maar jemmer hebben us daar weggehaald naar deze woestijn toe, om deze hele gemeente omkomen te letten van de honger. Jem doch het erom. Jem binnen kweermeesken. Exodus 17. De hele gemeenschap van de Israëlieten breekt op uit de woestijn sin en ja gangen van plak naar plak, zat de Heere aanjoeg. En doet ze haar kamp opslaan heen in Refidim, doe weer er geen drinkwater voor het volk. En doet die het volk Mozes verwieten, ja zeiden, jou is water dat we drinken kennen. Maar Mozes zei tegen haar, wat doe je me verwieten te dwaan? Wat begeeft je me de Heere? Maar het volk smachtte daar naar water. Ja prottelen tegen Mozes en zeiden, waarom hebben jou us doch uit Egypte gaan litten om us met ben en vee van toorst omkomen te letten? En wie weten dat er meer weer, een protte meer, want wie weten van de opstaan met het gouden keel. En we weten van de opstaan tegen het exclusieve priesterschap van Aaron. En de opstaan tegen het leiderschap van Mozes. En de opstaan aangaande het manna op een sabbat. En de opstaan in het verslinden van de rauwe kwartels. En zodoende komen we bij het vierde part van Yn'e woestijn, oordeel. Nummer 14. En dit is nadat de spionnen 40 dagen lang het land Kanaan intijn winnen en waarom kwamen met het volk te waskochen over de reuzen die daar leven en de grote grauwe moeren om de steden heen en de meesten van de spionnen zeiden, we kennen dit net. We kunnen hier nooit binnenkomen, want we zijn net machtig genoeg. Doe joeg de hele gemeenschap hem op en ze zetten haar lood uit. En die hele nacht weer het ingeschreeuw. En alle Israëlieten prottelen tegen Mozes en Aaron. En de hele gemeenschap zei tegen haar, ach, wie maar in Egypte staan, of oors hier maar in de woestijn. Waarom brengt de Heere us echt naar dat land toe? Om terug het zwet te vallen? Aanst wilde us vrouwen en ben nog buit maken. Zou het de baas net wêzen en gaan naar Egypte waarom? En ja zijn de ene tsjin'e oren, liet us een aanvierder oer us aanstellen en naar Egypte waarom gaan. Maar dan zei de Heere, zo weer als ik libje en de hele aarde vol is van mijn glorie, net een van al die lui die mijn heerlijke tekens zien hebben, die ik in Egypte en in de woestijn dien heb, zullen het land komen te zien dat ik haar voorvaders mij een eed tas zijn hier. Ze hebben mij nu al 10 keer hefke en net om mijn 6 jaar. En net een van hen die mij tergen hebben, zullen het land komen te zien. En verder zei de Heer tegen Mozes en Aaron, hoe lang moet ik dat geprottel van die verdoorne mensen nog verneren? Dat geprottel van de Israëlieten tegen mij heb ik nou lang genoeg aanjaren moeten. Zes tegen haren, zo weer als ik libje, is de godspraak van de Heere, weet dit, dat ik je me 6 jet heb,
en zo zal ik mij jemme dwaan. In dezezelfde woestijn komen de lieken te lezen van alle jaren die bij jem inschreeuwen wienen, van 20 jaar en ouder en die tsjin'e opsprutsen hebben. En jem zullen het loon dat ik de vingers voor in de hechte stutsen heb, dat ik jem der wendplak jaan zou net inkomen. Behalve dan Caleb, de zoon van Jefune, en Jozefs, de zoon van Nun. Maar jemme bensjes, dat jem van zijn dat ze buit worden zonen van vreemd, die zal ik daarin brengen. En die zullen weten wat voor loon het is dat jem verachten hebben. Maar jemme lieken komen jere in de woestijn te lezen. 40 jaar lang zullen jemme zwanen als nomaden in deze woestijn omzwalkje. En de last van jemme ongerechtigheden dragen. Want de laatste man van jemme omkomen is in de woestijn. 40 dagen hebben jemme het bespioneren. 40 jaar zullen jemme ongerechtigheden dragen. Voor elke dag een jaar. En jemme zullen gewaar worden wat het zeggen wil, meitsje te hebben. Ik, de Heere, heb sprutsen, ja weer, ik zal het doen, en deze hele verdoorne meenschap, die al ontje niet geerspant, in dezezelfde woestijn, zullen ze omkomen en sterren. Ja, God heeft Abram en zijn nageslacht dat zijn om het land van Canaan te beërven en daar te leven. Maar dat dochter ik, hij had deze belofte. Maar op persoonlijke basis zorgen we dat deze belofte alleenig uitkomt door het leeuwen. Wat volgaat in het onleeuwen en wanneergens, die komt om in de woestijn. Nummer 4. Dit is alweer opschreven voor u en voor de kerken van jou today. In het eerste plak binnen er een paar dingen die weer komen in het Nieuwe Testament. Ik heb hier nog net de tijd om dat al hier uit te werken, maar ik wil in kwart 3 punten nemen. Eerst, water uit de rots. Christus is de rots die voor u spjalte is. Verhut je hem het net, maar keer je hem te hem, voor het levende water dat hij jouwt en us voor eeuwig verzadigt. Tweedens, het breed uit de hemel. Christus is Gods hemelske gave voor us. Zijn lichaam wordt brutsen dat wie genezen en vermoord zonen worden kunnen, mij heite God. En tweedens, vrijheid van de slavernij aan zonde en Satan. Keer die dan aan van alle onhoudende zonden of destructieve gewoonten en leef je niet langer voor jezelf, maar voor de glorie, voor die heid en redder. God is mij us, op us reis door de woestijn, naar het tassijne land. Vertrouw dus op hem en leef je naar zijn woord. En eenmaal je net terug aan hem te twijfelen of om in opstand te komen tegen de leer van zijn apostels. Ik wil besluiten met het lezen uit Hebreeën het 3e hoofdstuk. Daarom let us dwaan, dat de Heilige Geest zegt. Jood, als je met zijn stemme jaren, behut je hem dan net in het kweer, lik als eertijds bij de rebellie. De dijs doet je met God hefken in de woestijn. Daar hebben je farfars mee hefken, met te bezieken hoe volle het leien koe. Al henen ze 40 jaar lang mijn dieren schoen. Daarom ben ik dat sky gram worden. En ik zei, altijd is het hart haar op het doelen. Mijn wegen hebben haar nooit aanwollen. En daarom heb ik zwart in mijn grimme. Nooit zullen ze tot de rest bij mij ingaan. En dan, denk erom, broerren, dat geen een van jullie zo verkeerd en onleeuwig van harte is, dat er van de levende God afvalt.
verman je elkaar elke dag, zolang als het nog goed neemt worden kan. Dat net één van jemmen terug het trooien van de zonde in het kwee behoudt. Want wie hebben deel aan Christus kregen als wie allereerst het betrouwen dat we eerst hienen aan de eindta onverwrige vasthouden. Als de Heilige Geest zegt, goed, als je me zijn stemme jaren, behoud je dan net in het kwee, lik als eertijds bij de rebellie. Dan moeten we vragen, waar winnen het dan, die Gods stemme jet hebben en doch in opstand komen binnen? Wienen ja dat net alle jaren, die onder leiding van Mozes uit Egypte vertijn wienen? Waar wienen de lui die er 40 jaar gram west had? Wienen ja dat net, die zondige henen, die daarom del voelen in de woestijn? En on waar had er zwart dat ze net tot de rest bij hem ingaan zonen, wie dat net alleen on haar die net om 6 jaar wonen? En zo zorgen we klaar dat ze net ingaan konden om ze net leeuwden. Hark je dan en neem dit te harte, want deze God is nog altijd dezelfde God. Sidder je dan voor zijn woord en vind sa in hem het eeuwige leven. Amen.